Dansshow Riek Smits. En u kent zich in dit Lijnkoers bij Dansshow Riek Smits kunt voor iedere danssoort terecht. Voor moderne, flitsende dansen, wel dansen uit vervlogen decennia die we over nog jaar aan terugdenken. Dankjewel voor deze dans. En Vin, aan dichte eer, samen met die adjudant, Mees, daar ook met hij dansen. Kom even naar voren, dan kunt ze die mededansers decoreren. Mees mag echt vragen om die mededanspartners een venke te geven en dat een showplaatsje in de clubhoes van u, een pleinkoers te geven. En dan natuurlijk ook een bloemke. Wat vind ik? Ik heb het goed rijken. Vin, aan dichte eer. Dit was Dansshow Riek Smits. Graag gezien de gasten hier op de buurt van Haarlem en in onze optochten. Super dat je er wordt en tot de volgende keer. Een buitenmars en zaafmars. Schwer